Nou, Steven. Nou, Romano. Dat was mijn nacht. Dat was me er een, ja. Dat was me er een. Nou ja, laten we beginnen met de zaken die we wel kunnen verklaren. Want daar zijn er ook een aantal van geweest. En die passen helaas niet in de video. Dus vandaar dat we dat nu even bespreken. Want de video begon eigenlijk echt een beetje spannend te worden toen we met Kim aan het bellen waren. Ja, wat zou het zijn? Zeker wel minimaal nog een half uur tot 50 minuten zitten we in een kamer te proberen vanaf naar een andere ruimte te lopen. Wat soms ook wel werken is inderdaad het apparatuur gewoon neerleggen en gewoon weglopen. En het apparatuur gewoon achterlaten met daar een camera of een voice recorder. Soms worden ze nieuwsgierig en dan gaan ze het pas uitproberen als wij er niet bij zijn. Vertel Steven, wat gebeurt er nou in deze scène? Ja, nou, ik weet niet eens wie van ons het als eerst hoorde, maar in één keer, terwijl wij naar Kim aan het luisteren waren, hoor, een soort, getik, getrommel, gedans, misschien? Ja, dat bleef eigenlijk, dat bleef doorgaan. Dat bleef een tijdje doorgaan en we keken elkaar echt aan van, wat is dit nou weer? We zitten hier alleen. Even voor de kijkers, toen we op die dag zelf daar kwamen, vroegen we nog een keer van, joh, zijn we nou echt alleen? En Robin, onze, de medewerker eigenlijk, die ons die de rondleiding gaf, die zei eigenlijk, nee, er zijn geen andere gasten en wij zijn zelf ook niet aanwezig vanavond. Er was natuurlijk wel iemand die daar woonde, maar dit zat in een apart gebouw. We waren dus helemaal alleen in het landgoed. En dat wisten we, er waren geen medewerkers, er waren geen andere gasten. En wij zitten daar aan die telefoon en ineens horen we inderdaad dus getik, gedans, wat het ook mag zijn. En toen begon het allemaal. Camera loopt. Mocht het ook eens aan? Okay. Wij als een gek alle apparatuur bij elkaar gezocht. Waar ik het straks nog even over wil hebben, over alle apparatuur die we hebben gebruikt. Maar wij dus alles bij elkaar gezocht, zo snel mogelijk. Op naar zolder, komen op zolder, doodstilte. Zal ik de recorder zo aangezet? Ik moet even een plekje hebben om de camera neer te zetten. Waar wij nu heen lopen, daar slapen wij onder, als het goed is. En dit is wel een soort van zaal waar je kan dansen, lijkt het. Super raar natuurlijk. Super raar. We snapten er niks van. Er gebeurde gewoon niks meer. We hebben daar toen een half uur zolder gezeten. Dat geluid kwam niet meer terug. Totdat, en daar komt de ontknoping van het mysterie. Totdat we ongeveer 3 uur later in onze kamer weer zaten. En ineens was het geluid er weer. Hey allemaal. Dat geluid dat we hoorden toen Kim ons belde. Het is nu 3 uur later. En we horen het weer. Dus Romano is naar boven toe nu. Steven, hoor je me nog? Ik bedoel, Steven, hoor je het nog? Ik ben nu boven. Ik denk dat ik het heb gevonden. Het is de boiler. Dus, Steven, het was de boiler. Dat was de boiler. Het was de boiler. Het was een van de dingen die we konden achterhalen, een van de zaken die we konden oplossen. Maar er was ook, en dat is helemaal uit de video geknipt, een kastje voor de brandslang onderaan de trap in de hal. En die middag, toen we die check gingen doen met de IMF, waar ik dus zo meteen nog even op terugkom, toen was het kastje op een kiertje, stond hij open. En toen hebben we hem dicht gedaan. Weet je, kan dat hij op een kiertje staat, doe hem gewoon netjes dicht. Niks aan het handje. Totdat we die nacht opnieuw in die hal stonden en hij stond weer open. Maar ook dit was gelukkig op te lossen.
En heel makkelijk ook. Dat dit ding weer open staat. En jij weet... Ja. Als op de trap lopen. We gaan het eens proberen. Wil jij dit even filmen? Ik ga even op de trap lopen. We gaan er ook een beetje debunken af en toe. Oké. Ja. Is hij open? Ja. Dus ja, Steven, je had goed nagedacht daarover. Ja, het was ook zoiets van, ja, we zitten hier alleen. We hebben hem dicht gedaan. Voor mij, ik weet niet of het op film staat, maar we waren er beide bij toen we hem weer dicht deden. Als Ja. je dan toch in één keer weer open ziet gaan, denk je, dat kan niet. Nee, en waardoor de deur dus open ging, dat waren wij zelf toen we van de trap afliepen. Mysterie opgelost. Wat wel een beetje raar was nog die nacht, en wat ook niet in de video zit, maar waar we wel een opname van hebben, is dat wij 's nachts meerdere keren waren gebeld door een onbekend nummer. Ja, volgens mij was het de laatste keer iets van 4:30 of zo. En ik werd dus ook ineens gebeld. En de eerste keer was toen Steven tussendoor even een powernapje aan het doen was, want die arme jongen was een beetje moe geworden. Een beetje maar. Een beetje maar. Maar toen werd ik ineens gebeld door een privénummer. En ik word nooit gebeld door privénummers. Dus nou, ik dacht, weet je, misschien is het Kim. Want ik had toevallig Kim vlak daarvoor geappt, omdat ik wat moest vragen. Dus ik nam op en ik zei, hallo. En aan de andere kant van de lijn bleef het stil. Echt doodstil. Er was geen enkel geluid. De keer daarna, toen werd Steven gebeld. Toen had Steven ook per ongeluk zijn telefoon meegenomen. Beginnersfoutje, hè? Houd het maar op. Beginnersfoutje. Maar goed, toen werd Steven dus gebeld en dat is vastgelegd. Toen is dus de enige kamer waar we echt iets gehoord hebben, dus de zolder. En nou... We hebben wat gehoord, wat gezien. Ik word gebeld door onbekend. Weer? Ja. Door wie? Wacht, wie? Jij? Ja. Nou, dat had ik dus net ook. Wie belt er nou s'nachts? Hallo? Niks. Zou dat iemand zijn die ons probeert gek te maken of zo? Maar wie zou ons onbekend Edwin? 3 uur bellen? Steven, zal ik je eens wat leuks vertellen? Nou, Ik weet wie het was. Edwin zeker. Uiteraard. Serieus? Serieus. En ja, en de enige die wij allebei kennen en die op de raadstzijde wakker is Edwin. Edwin. Maar ik wil nu eerst even over het apparatuur hebben, want ja, voordat we de rest kunnen bespreken, wil ik eigenlijk dat jullie weten wat eigenlijk wat is en wat we allemaal gebruikt hebben. Want anders denken ze misschien ook van, ja, maar die stemmen, dat waren jullie misschien gewoon zelf. Nou, ten eerste wil ik dat uit de wereld helpen. Ik was het niet. Steven zat tegenover me. Ik weet zeker dat Steven het ook niet was. Dat weet ik wel heel zeker. Maar we hebben dus stem opgenomen en dat hebben we gedaan op de Spiritbox. En voor degenen die dus niet weten wat de Spiritbox is, dat is een apparaatje wat een soort van witte ruis genereert tussen allemaal radiozenders in. En dat zou de geesten dus gebruiken om makkelijker te kunnen communiceren. Dat is eigenlijk een beetje de Nijntjestaal uitleg daarvan, als ik het goed heb. Maar je hoort dus mensen op de radio en dat is heel normaal. Maar je hoort ook antwoorden op onze vragen. En ja, ook dan kan je zeggen van ja, korte antwoorden zoals ja en nee, dat zeggen ze ook wel eens op de radio. Dat klopt. Maar wat dus later bleek, en waar ik dadelijk even naartoe wil, is dat ik ook gewoon volledige zin heb gekregen als antwoord. En ja, ik denk niet dat de radio onze vragen gaan beantwoorden in zinnen. Het lijkt mij in ieder geval heel sterk. Mij ook. En zeker met zoveel verschillende soorten stemmen die we ook hebben vastgelegd. Ja, precies. Want het waren mannenstemmen, het waren vrouwenstemmen. En zeker een paar fragmenten die ik zo meteen laat horen, kreeg ik nog wel een beetje de kriebels van, oh shit, heb ik dat gemist toen? Maar Nee, je moet wel echt heel goed je luisteren. moet heel goed luisteren, want het is dus ook niet duidelijk omdat al dat ruis van die radio's en zo eroverheen zit. En nu wil ik eigenlijk even kijken of, ja, luisteren is het meer naar de geluidsfragmenten. Of in ieder geval de eerste, die niet in de video zit, maar die, als je hem nu hoort, duidelijk geen radio was. En dat was in de kamer van Marie, toen jij je camera aan het maken was. Marie, bent u hier? Marie, bent u hier? Ja, en ik weet niet of jij het gelijk hoorde, Steven.
toen ik het naar je stuurde. Want ik stuurde hem ook nog aan andere mensen en die hoorden hem wel en anderen hoorden weer niet. Ja, ik moet echt wel gebaken met de dag van, is het wel of niet? Ja, het klonk inderdaad, er was heel veel ruis. Ik heb hem ook geprobeerd een beetje te bewerken en zo. Zodat ik het ruis kon filteren, maar dat ging bijna niet. Als ik het ruis weg wilde halen, dan verdween de stem ook. Zoveel ruis zat er overheen. Ik ben hier. En toen ik dat hoorde, dat was eigenlijk het moment dat ik echt dacht van, oké, weet je, nu kan ik het niet meer ontkennen. In ieder geval voor mij persoonlijk, ik kan niet meer zeggen, ik twijfel over het bestaan van geesten. Ik heb gewoon met geesten gepraat. Ze hebben antwoord gegeven. Het is niet de wind, het is niet de radio, het is geen meneer of mevrouw op een walkie-talkie ergens in Babberich. Ik krijg gewoon letterlijk een volledige zin nadat ik vraag, Marie, bent u hier? En het antwoord is gewoon duidelijk. Ik ben hier. En toen dacht ik, dit is het toppunt. Dit moet in de Aftertalk aflevering en dat is het. Maar toen ging ik een paar dagen later nog een keer luisteren naar andere opnames. En toen was er nog meer. Want ik heb heel lang gedacht, Steven, dat ik de enige was die antwoorden kreeg. Ik was de sessie in de blauwe zaal aan het terugluisteren. Jij vraagt tijdens die sessie, kunt u dat apparaatje voor me aanraken? Ja. En daarop kreeg jij de volgende reactie. Er ligt een metertje naast mij. Zou ik die eens kunnen aanraken? Een metertje naast mij. Zou ik die eens kunnen aanraken? Ja, dit is misschien wel nog duidelijker dan de zin die ik eerst hoorde van Marie, zeg maar. Dit antwoord, het is kort. Het is duidelijk gewoon nee. En het is een meisjesstem of zo. Ik denk het wel, ja. Het is gewoon, naar mijn idee, de helderste van alle antwoorden die we hebben gekregen. Alsof ze gewoon letterlijk naast je stond. Ik weet echt niet waar het aan ligt, maar je moet op een bepaalde manier naar de opnames luisteren. Of naar het ruis luisteren of zo. En dan hoor je ineens wel antwoorden die je krijgt. Die je dus eerst niet hoort. Vandaar ook dat er zoveel antwoorden zijn gegeven die we nu pas horen. Want sommige dingen hoorden we gelijk. Zoals op zolder hoorden we gelijk zolder. De naam Patrick of Peter. Waarvan ik dus zelfs nog denk dat het misschien Cedric was. Of Cedric in plaats van Patrick. Of misschien wel, want ik heb even mijn onderzoek gedaan, Hendrik. Er heeft ooit een Hendrik gewoond. Het zou kunnen, het zou heel goed kunnen. Wat is uw naam? Wat is uw naam? En er is een moment op zolder dat ik vraag, wat doet u hier? En dat ik ook daar een antwoord op krijg. Weet u wat u hier doet? Weet u wat u hier doet? En dat antwoord was dus, ja, het klonk in elk geval als mijn ronde. Ik heb dus ook Kim daarna laten luisteren, de professional, die al 15 jaar in het vak zit. En die zei ook, ik hoor een mannenstem die zegt, mijn ronde of een ronde. Dus ook daar heb ik mijn aanvraag over gedaan. Zij wist me dus te vertellen dat prins Maurits het landgoed, toen nog een kasteel, tegen de Spanjaarden heeft gebruikt. En ja, als er een prins in een kasteel woont, dan lopen er wel eens wachters de ronde. Toen waren er waarschijnlijk ook nog torens en zo in dat kasteel dus. Ja. En die zolder is natuurlijk nog steeds authentiek. Dus ja, wie weet spookt daar nog inderdaad een geest van een wachter rond of zoiets. Maar goed, we hebben dus antwoorden gekregen. Ik ben nog vrij sceptisch eigenlijk. Ook al oké, het is heel veel op hebben genomen. Dat klinkt echt wel alsof er meer speelt. Maar ik ben wel iemand, ik heb nog iets meer bewijs nodig. Oké, nou ja, zullen we dat gaan regelen dan? Dat gaan we doen. Gaan we doen. Oké. Hey, mensen, bedankt voor het kijken weer. Vond je dit nou net als de aflevering zelf een leuke aanvulling met, ja, behind the scenes eigenlijk. Meer informatie, meer geluiden, extra beeldmateriaal, ontknopingen van mysteries, iets meer over de geschiedenis. Vond je dit nou leuk? Vergeet dan niet de video te liken en te abonneren. Dan wil ik Steven opnieuw hartelijk bedanken voor zijn medewerking aan deze aflevering. Want ja, zonder jou, ik was nooit alleen gegaan natuurlijk.
En verder durfde er niemand mee, dus dankjewel. Jij bedankt voor de gezelligheid en de griezeligheid. Ja, van De ervaringen. Poeh. de ervaringen. En dan, ja, dan zeg ik tot snel.